que o ha ka tsiki mai pam pam a kin pa ni da ko ma Hoe koos is dat? No to ko store wa kids ko ha eta ko ki ka ta ya ma choa na ka choa ya ma a di kids mo ja izo ka ma tai kan ka ma san ko ka tere kan ka san pam pam ka Gomgom. De wortel van de gomgom is baie goed om zeer gezond te maken. Dan vat je hem, zet hem op de zon neer. Als hij maar droog wordt, dan maak je hem aanpoeier. Kom eens, dit is de poeier van de gomgom. En nadat je hem aanpoeier gemaakt hebt, dan vat je die poeier van de gom en dan zet je op je woon. Het moet gauw gezond worden. Zo zei je de wortel, zei je die zaten van de gomgom. Gomgom nga am ibika. Kira hikyo ma hikyo yam lo tayam. Ekika kuisitse tukishwe na kai kong paru aba. Hikyo yam lo hikyo kita. Baie goed voor jullie. Jullie is allemaal hier om de bushman-kliks te komen leren. Voor jullie om makkelijk te zeggen, karo, aba, au. Dan moet je, als je wil zo makkelijk zeggen, dan vat je een zaad van de gomgom, zet hem onder je tong aan. Dan ga je makkelijk dit zeggen. Onder je tong. Gaat dat niet doen? Gomgom, onder je tong. Heb je dit eronder steekt? Onder je tong. Ja. Onder je tong. Aber auch Tonduk sengas as gema kaito. Ja, hey. Das ist Karamell. Hij knettert in mijn mond. Ja. Het lijkt wel een klappertje onder mijn teen. Zo dan. Ga jij ook wat doen? Ik heb hem wel uitgespuugd. Knetteren die had niet in het mond gestoken. Knetteren die er niet? Heb je een beetje? Ja? Oké. Oké, spoeg eet. Spoeg hem eet. Oké, thank you.